Minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren gereageerd op een verklaring van het Nederlandse Tweede Kamerlid Ronald van Raak van de Socialistische Partij. Die zei onlangs dat Nederland geen goede ervaringen heeft met de Clash Group, waarmee Curaçao een akkoord heeft getekend voor de overname van de raffinaderij. Maar volgens Ruggenaat, gisteren tijdens een persconferentie, is hij geen verklaring schuldig aan een Nederlandse parlementariër, alleen aan het Curaçaose parlement. Verder zei hij dat Curaçao haar huiswerk goed had gedaan voordat de onderhandelingen met de Clash Group begonnen. Vanaf zondag 19 januari zal Ajax met de naam Curaçao op de mouw spelen. Dat heeft de Curaçaose minister van Economische Zaken, Giselle McWilliam, vandaag verklaard aan de Extra. Volgens haar is er een contract getekend tussen Ajax en het Curaçaose Toerismebureau voor een periode van 3 jaar. Daarmee wil Curaçao meer toeristen trekken uit Nederland en de rest van Europa. Aanstaande zondag zal McWilliam aanwezig zijn bij Ajax om het logo te onthullen. Curaçao was trouwens in 2008 al voor 3 jaar lang hoofdsponsor van voetbalclub NEC. Functionarissen van het ministerie van Economische Ontwikkeling, de douane en ook BAP hebben gisteren een illegale winkel ontdekt in de Bastetstraat. Daar werd een grote hoeveelheid aan drank, zowel frisdrank als bier, aangetroffen en bijvoorbeeld ook heel veel sigaretten. De winkel is illegaal en dat betekent dat hij ook direct gesloten is. De rechter heeft gisteren in een kort geding bepaald dat de vakbond CBV samen met de Curaçaose Zorgfederatie om tafel moet gaan. Er ontstonden vorige week problemen toen bleek dat het pensioenfonds van de werknemers is overgeheveld. Volgens veel werknemers zijn er nog heel veel vragen en in de afgelopen dagen werd er actie gevoerd. De rechter wil dat de partijen om tafel gaan en daar het probleem oplossen. Het is inmiddels een half jaar geleden dat Nederland een aanwijzing oplegde aan Curaçao. Maar sinds die tijd is er geen vooruitgang te zien in de financiële situatie van het eiland. Dat stelt de vereniging Bedrijfsleven Curaçao. Er zijn meer belastingen geïntroduceerd, maar de vereniging maakt zich zorgen omdat er verder geen aanwijzingen zijn dat de economie sterker aan het worden is. De huidige minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, Raymond Knops, heeft gereageerd op vragen van Nederlandse Tweede Kamerleden over de situatie in de barakken op Curaçao. Volgens Knops heeft Nederland vorig jaar €132.000 ter beschikking gesteld aan Curaçao voor de verbetering van de opvang. En daarbij gaat het vooral voor de barakken waarbij de mannen opgesloten worden. Verder gaf hij aan dat het aan Curaçao is om te bepalen wie er uitgezet wordt of niet. Het is in die zin een verantwoordelijkheid van Curaçao en niet van Nederland, aldus Knops. Gisteren werd op de luchthaven gevierd dat Easy Air voortaan 2 keer per week vliegt tussen Curaçao en Barranquilla in Colombia. Het is de eerste keer dat er een reguliere vlucht tussen Curaçao en deze Colombiaanse stad wordt uitgevoerd. Volgens Easy Air is het interessant voor mensen die zaken willen doen, voor toeristen en voor mensen die voor medische behandeling naar Colombia moeten.